De verkrachting komt door het jocht dat blijkt dat het famke in verwachting is. In 2002 bevalt ze van een popper. Haar mem docht onjefte, maar de vertochte zit dan al in Thailand. En Nederland had geen uitleveringsverdrag met het land. Misdierverslagjouwer John van de Heuvel spoort de man op. John van de Heuvel heeft in het kader van een nieuw programma wat hij aan het maken is hij naar Thailand gegaan. Heeft de man opgespoord en zo de aandacht erop gevestigd, ook bij de Thaise autoriteiten. Nou, het paspoort is toen ingetrokken. Dat betekent dat hij illegaal in Thailand verbleef. En dat was aanleiding voor de Thaise autoriteiten om hem uit te zetten naar Nederland. Op Schiphol is voor DNA bij de man oornaam. Nou, wat we via DNA-onderzoek hebben willen vaststellen, is dat hij de vader zou zijn van het kindje. Want als je dat vaststelt, nou, dan ben je een heel eind op weg met het bewijs. Nou, dat DNA is van hem afgenomen, wangslijm. Het NFI heeft onderzoek gedaan. En er is inderdaad uitgekomen dat aannemelijk is dat hij de vader is van het kind. De Rietkamer in Ljouwert had bepaald dat hij 90 dagen vast zitten had.